Hey, goedemiddag hola. Vandaag is januari de 23e, niet zo? That's right, and dat is zo bij 1:30, middag. Ik geloof je gaan goede nieuws met te doen over Trump en Covid-19. Voor de laatste 2 jaar zo, wir de wollen Greencard uiteten, die moesten entweder den Covid-shot nemen, oder straf tun met een kwijkenbrief, oder zeker anders roet zitten, niet zo? Van gisteren heeft Trump een order gegeven dat we een Greencard uiteten dat, maar ook niet meer een Covid-shot nemen. Ze worden geen bestrafen voor het niet nemen. En zo dat wat mensen zeggen houden, dat wordt veel billiger komen, wegen de straf weer naar die. En het wordt veel leichter zijn. En de andere shots worden nu moeten zijn, die wordt we na de kinderen impfen. Die wil je moeten gaan, revisen, of een booster of 2 nemen. Dus je hebben een waiver van de kerk tegen die shots, weer dat wel. Maar COVID, daar we niet meer duren. De meeste mensen wat we kan, willen bereid zijn om de andere shots nemen, wat we na de kindershots. Maar COVID shots wordt niet meer verlangt. We vrijen ons te ver. Dat wordt onze arbeid leichter maken en dat wordt juist ook leichter zijn, ook billiger komen. Regt het wieder en checkt het wieder en we krijgen alle dagen nieuws, weet ik zo. Buen dia.